Hi. Hallo. Zo. Hoi. Hoi, ik ben Sanne. Hoi. Hoe heet je? Aaron. Hi, hi. Zo. Alles goed? Ja, met jou? Ja. Zo, ik ben nog nooit zo zenuwachtig geweest, denk ik. Nee, ben je nog steeds zenuwachtig? Ik tril een beetje. Oh. Ja, ik doe dit nooit. Ik deed nooit ook. Ik deed ook nooit. Ik heb echt nog nooit gedate. Ik ook niet. Ik had wel gezegd van... ze moet minimaal 20 zijn. Gewoon iemand die een beetje verder is al. Ja. Ik wil iemand die wel een beetje volwassenheid heeft. Precies. Maar ben je echt oprecht naar iemand op zoek ook gewoon? Het is niet dat ik hopeloos op zoek ben, maar het is wel gewoon leuk. En dit is ook gewoon, ja, denk ik, een leuke ervaring om iemand gewoon echt goed te leren kennen. Want tegenwoordig is het ook, dan ontmoet je bijvoorbeeld iemand en dan spreek je diegene twee keer. En dan is het daarna ook weer heel snel dat het gesprek gewoon, ja, verwatert. Ja, ik heb precies hetzelfde. Ja. Dit is ook, hier ben je echt 24/7 met elkaar. Ja. Dus je kan niet van elkaar afkomen, snap je? Nee, precies. Deze bank kraakt een beetje. Ja. Bed hoop ik niet. Ik bedoel het niet verkeerd of zo. Ik bedoel het niet verkeerd. Nee. Anders kan je niet slapen, toch? Nee. Wat is jouw ding, als ik vragen mag? Maar? Bodycount. Of vind je dat een beetje directe vraag? Nee, mag je wel weten, hoor. Mijn bodycount, even nadenken. Nu is het 8. Ja? Vind je dat veel? Voor mij vind ik dat best wel veel. Ja? Ja. Oh. En jouw? Wat denk je? 20? Nee. 10? Ja. Ja? Ja. Oké. Okay. Vind je het kut dat ik zeg dat het voor mij veel lijkt? Of niet? Nou, ik had het niet verwacht. Nee? Nee. Nee, maar... als jij het niet erg vindt, dan vind ik het ook niet erg. Nee, ik vind het echt niet erg. Alleen... kijk, ik ga het nou beter uitleggen. Jongens die denken en willen vaker gewoon dat meiden veel lager hebben. En misschien 8 is helemaal niet veel, hè? Weet je ik veel. Je maakt het nu eigenlijk echt alleen maar erg. Hoezo? Jongens willen liever dat meiden minder hebben. Ja? Dat is gewoon. Ja, oké. Dat kan je iedereen vragen, hoor. Maar dat is gewoon. Ja. Zit mijn haar nog wel goed? Ja, tuurlijk. Oké. Insta. Mag ik kijken? Ja, ik heb kacht. En ik naar jou? Zo, hallo. Wat? Even 13 DM's. Ja. Je ziet er wel anders uit op je Insta dan in het echt. Jij ziet er een beetje ghetto op je Insta. Ja? Ja. Vind je echt ghetto? Kijk, wat vind je ghetto dan? Deze best wel. Ja, niet ghetto, maar hoe moet ik dat uitleggen? Maar dat denken mensen altijd over mij. Maar zo kom je nou nu niet op me over, maar zo wel. Snap ik ook. Dat is ook wel gewoon echt wat ik uitstraal, maar zo ben ik niet. Niet liegen? Nee, echt niet. Ja, gewoon misschien een beetje high-class chickie. Ja, klopt. Ja, op zich vind ik mijn Insta ook wel leuk. Jij bent helemaal rood. Ja? Kreeft. Ja, mijn huid wordt zo snel rood, dat is echt kut, hoor. Van de hot tub of van mij? Je mag best wel eerlijk toegeven. Ik heb toch al gezegd dat je aantrekkelijk vindt. Oké, maar ik wil het graag nog gekregen. Snap ik. Je bent mooi, hoor. Jij ook. Dank je. Je hebt echt een mooi gezicht. Vind ik echt heerlijk. Vind je? Ja. Dat vind ik echt lief. De liefde is vrij.